Wij hebben maar liefst 7 studenten te gast. En die vormen de organisatie, of het bestuur, moeten we natuurlijk zeggen, van de Nacht van de Fooi in Leiden. Klopt dat, dames? Jazeker, dat klopt. Oh, nou, ja, wie heb ik voor me? We gaan van links naar rechts. Pien van de Heuvel. Ik ben Emmeline Koeberg. En Simone de Jong. En jullie gaan dus met z'n drieën de Nacht van de Fooi organiseren in Leiden, klopt dat? Nou, Pien, laten we bij jou beginnen. Kan jij eens even vertellen aan de luisteraars wat dat precies is? Ja hoor. Nacht van de Fooi is een studenteninitiatief, vrijwillig studenteninitiatief, dat geld ophaalt voor kleinschalige goede doelen. En ieder jaar is er een nieuw bestuur. Wij organiseren dit jaar voor de stad Leiden. We benaderen verschillende horecagelegenheden of ze mee willen doen. Als ze mee willen doen, dan kunnen ze op 11 mei kunnen ze hun fooi aan ons doneren. En dat wordt dan vervolgens verdubbeld door een stichting, Wilde Ganzen. En op die manier halen we dus geld op voor 4 kleine goede doelen. En dat is dus aanstaande zaterdag al. Ja, ja misschien dat jij kan vertellen van welke 4 goede doelen zijn het dan? We hebben 4 verschillende goede doelen. Maar het goede doel waar wij ons specifiek op focussen is Stichting Kuska. Oké. Dat is een goed doel wat zich gesticht heeft in Papua Nieuw-Guinea. Dat is opgezet door een Nederlands gezin dat daar naartoe verhuisd is. En in Kapuna, dat is een klein dorpje wat daar ligt, wordt een staat nu een ziekenhuis. En ze willen graag een kinderafdeling bij dat ziekenhuis voegen. En om dat te bewerkstelligen, moeten ze de lokale markt moeten ze verplaatsen, zodat daar de kinderafdeling van het ziekenhuis kan komen. En deze stichting Kuska, probeert dat dus de komende tijd met het geld van wat we met de Nacht van de Fooi ophalen te bewerkstelligen. Oké. Okay. Hoe zijn jullie bij dit goede doel gekomen? Hebben jullie dat gewoon van de universiteit gekregen? Of zijn jullie zelf op zoek gegaan? Hoe gaat dat? Nou, dat is eigenlijk gekomen doordat er is ook een landelijk bestuur actief. En het wordt ook door het hele land georganiseerd in verschillende studentensteden. En zij hebben deze goede doelen samen met Stichting de Wilde Ganzen geselecteerd. Dus zo eigenlijk. En jullie hebben wel voor deze gekozen of is dat ook niet zo gegaan? Ja, nou wij zijn zeg maar, ze hebben verschillende steden toegewezen aan verschillende projecten. Dus wij hebben deze toegewezen gekregen en daar zijn wij heel erg blij mee. Oké, okay, spannend. Maar gaan jullie zelf ook nog iets doen? Of hebben jullie alleen van tevoren afgesproken van nou de fooi die mogen wij hebben en dan verdubbelen we het en dat is het? Of gaan jullie zelf ook aan de slag zaterdag? Nee, we gaan zeker ook zelf aan de slag. Op het Stadhuisplein hebben we een springkussen voor kinderen. Er worden kinderen geschminkt, we verkopen kleding. En op die manier willen we die dag zelf ook een beetje meer bekend maken in Leiden. Dan inderdaad is er ook nog het geld dat wordt gehaald met de fooien. En we hebben een pre-party georganiseerd en een next. Dus dat is al heel goed gegaan. En aan het einde van de dag, dus zaterdag 11 mei, hebben we nog een afterparty bij de Keizer. Dus als mensen het leuk vinden om daar nog langs te komen, jullie zijn allemaal welkom. En de opbrengst daarvan gaat ook nog naar het goede doel? Ja, zeker. Zeker, ja. Nou, heb ik hier de lijst voor me van alle deelnemende horecagelegenheden. Dat zijn er niet weinig. Hoe hebben jullie het voor elkaar, als ik zo tel, ik denk een stuk of 25. Hoe hebben jullie dat voor elkaar gekregen om al die cafés zover te krijgen en restaurants om mee te doen? Nou, we zijn overal langs geweest en we hebben ze enthousiast gemaakt voor Nacht van de Fooi. En ja, je merkt gewoon dat de reacties heel positief zijn. Want het is op een laagdrempelige manier wordt er geld ingezameld voor het goede doel. En ook nog eens op een leuke manier. Gewoon door mensen naar je horeca te laten komen. En misschien te motiveren om wat extra fooi te geven die dag. Dus de horeca zijn daar allemaal wel enthousiast over. Dus op die manier willen ze graag meedoen. Ja. Stel nou dat er mensen thuis zitten te luisteren en die denken, ja, zaterdag kan ik helemaal niet, maar ik wil wel wat geven. Kan dat ook? Ja, zeker, dat kan ook. We hebben op onze Facebook, Nacht van de Fooi Leiden 2019, hebben we een tikkie geplaatst. En dat is een tikkie waarbij je zelf een bedrag kan invullen hoeveel geld je zou willen overmaken. En dat hoeft helemaal niet veel te zijn. Alle kleine beetjes helpen. En ook dat bedrag wordt weer verdubbeld door de Stichting Wilde Ganzen. Dus ook al geef je een euro, dan zijn we daar al hartstikke blij mee. Hoeveel geld verwachten jullie op te halen? Wanneer zijn jullie tevreden?
Nou, we willen vooral meer geld ophalen dan vorig jaar. En hoeveel was het? Hoeveel was het vorig jaar? Volgens mij was het vorig jaar richting de 700 euro. Nou hebben wij al een mooi begin, omdat we bij de Next hebben we al meer dan 200 euro opgehaald. Ja. Dus hopen dat, dat iedereen enthousiast mee gaat doen. En dat het lekker weer wordt vooral. Want dan gaan er meer mensen uit eten en drankjes doen. Ja. Nou ja, de weersverwachtingen zijn niet zo fantastisch. Maar je weet het, je kan daar natuurlijk ook binnen heel gezellig eten en drinken. Dus dat komt dan wel goed. Weten jullie ze uit je hoofd dat je kan opnoemen waar mensen naartoe kunnen? Ja, we hebben wel een paar namen. Nou, noem een paar hoogtepunten. La Cubanita bijvoorbeeld, restaurant La Diva. De pizzabakkers doen mee. Het prentenkabinet, pizzeria Caralis. Bocconi. Nou, er zijn er echt zo gaat de lijst door. Maar we posten ook zeker nog de horeca op de social media. Dus hou de Facebook en Instagram van Nacht van de Fooi in de gaten. En dan kun je zien waar je heen moet op zaterdag. Ja, ik heb meer voor me de Nacht van de Fooi Leiden op Facebook. Daar staat nu al een lijst met waar je allemaal terecht kunt. En dat... word je dan als je daar uit eten gaat ook nog extra aangemoedigd om extra fooi te geven? Want tegenwoordig pint iedereen en krijg je niet zo heel veel fooi meer als je in de horeca werkt, weet ik toevallig. Nou, wij zullen wel... vrijdag zullen wij bij alle horecagelegenheden nog promotiemateriaal neerleggen van de Nacht van de Fooi. Dus we hopen dat mensen er op deze manier extra op gewezen worden dat dit de avond van de Nacht van de Fooi is. En dat misschien dat extra beetje fooi geven op deze zaterdag dan wel een mooi initiatief is. Oké, okay, nou, hartstikke leuk. Het bestuur van de Nacht van de Fooi, aanstaande zaterdag. Hoe laat begint het zaterdag? Met het springkussen en alle andere evenementen? 1 uur 's middags. En je kan gewoon tot 's avonds uit eten gaan natuurlijk. Zo laten als je wil. Veel succes zaterdag. En laat ons even weten of het gelukt is om inderdaad meer op te halen dan vorig jaar. Yes. Heel erg bedankt. Bedankt. Ook 's avonds. De lekkerste hits voor Leiden.